We zijn hier weer terug op dag 2 van Sign & Print Expo. En wie beter dan te spreken dan de organisator, EasyFairs. En ik sta hier met Rowdy en ik ga het er even met hem erover hebben. Dag Rowdy, goedemiddag. Dag Jacques, alles goed? En bij jou? Ja, ik zou dan jou goed, moeten vragen, hoe valt het mee op de beurs hier? Ik sta hier met een glimlach, dus ik ben heel tevreden, ja. Dag 2 een hele goede opkomst. Dag 1 was al goed, dus we zitten al richting ons target, zeg maar, wat we vooraf hadden gehoopt. Wat zijn die targets? Mag ik dat vragen? De targets mag je zeker vragen. Die liggen rond, we hadden vooraf gehoopt op 5500. Dus, gespreid over de 3 dagen. Gisteren hadden we al 2000. Nu zitten we zitten aan het begin van de avond, hè. Want het is tot 9 uur vandaag? Het is tot 9 uur, dus we hebben 2 avondopenstellingen. En morgen hebben we dan nog een ochtendopenstelling. En daar komt deze beurs ook origine vandaan. Dus die kende altijd avondopenstellingen. Toen hebben wij dat een beetje eraf gesnoept, omdat er ook vraag was naar ochtend. En nu zitten we eigenlijk op 2 avondopenstellingen en 1 ochtend, wat perfect is. Dus ik denk dat je morgen weer een ander type bezoeker kan verwachten. Die normaal gesproken, zeg maar, niet op de avond. Ja, want ik vind dat wel interessant bij jullie. Jullie hebben toch wel een beetje een speciale formule in de expo-activiteit. Dat jullie ook wat meer toegankelijke uren, denk ik, dan ook wel hebben. Dat vinden wel de meeste mensen plezant. Maar ik was vooral ook wel een beetje geïnteresseerd. Deze editie, we hadden het daar straks heel kort eventjes over. Niet iedereen is er. En er zijn toch ook weer een heel aantal spelers die nieuw zijn. Vertel even, hoe komt dat? We hebben natuurlijk corona. Iedereen kent het. Hebben we ermee te dealen gehad, waardoor dat wij een editie van 2021, die van origine gepland stond, hebben we uit moeten stellen. Die hebben we uit moeten stellen naar 2022. Waarom dat we met de Sign & Print Expo, we hebben ook nog een 2020 Sign & Print Festival gelaunched. Dat was letterlijk aan de vooravond van corona. Maar die 2021 editie, om daar terug naar te gaan, die hebben we dus naar de 2022 editie verplaatst. Waardoor dat exposanten die echt, je ziet het hier, ze pakken echt gigantisch uit. Dus ze kunnen niet elk jaar die investering doen. Wat ik ook begrijp, want ze willen continu vernieuwen. Ze willen niet de copy-paste of de stand die ze al hebben, willen ze daar niet wegzetten. Dus dat is iets nieuws. En die investering die het met zich meebrengt, die kunnen zij niet jaarlijks doen. Dus dat maakt dat exposanten die vorig jaar groot hebben uitgepakt, of wat kleiner zijn gaan staan, waardoor het oppervlakte wat is ingekrompen. Of die hebben helaas moeten zeggen van we moeten hem echt even overslaan. Gaat niet anders. En dan zijn we er over 3 jaar graag erbij, want de volgende editie is in 2025. Dus dan zijn ze er ongetwijfeld weer bij. Maar daardoor hebben ze keuzes moeten maken. Ja. En dat resulteert dus in dat we ook partijen hebben die er vorig jaar niet waren. Die er nu bijvoorbeeld weer wel zijn. En dat zijn ook grotere partijen, net als Canon. Die stond er dus vorig jaar weer niet, die is er nou weer wel bij. En zo blijf je qua aantallen in exposanten blijf je gelijk. Maar qua oppervlakte lever je dus iets in, omdat het gewoon een beetje een trend is dat men iets kleiner gaat staan. Men komt niet meer met een heel machinepark altijd. Er zijn er die dit wel doen. En daar staan we toevallig voor. Maar er zijn er ook bij die keuzes maken. Van de expliciet, we hebben nu een nieuwe release, bijvoorbeeld Roland. Die komt echt om die machine te laten zien. En hier als het ware als eerste te tonen in werking. Wat natuurlijk ook heel gaaf is. Dat vind ik ook wel wat ons wel intrigeert. Want we komen wel op wat beurzen natuurlijk, internationaal gezien. Wij met Inkjes. Maar de vraag die toch ook wel vaak speelt is van wie gaat er aanwezig zijn? Wat je net zegt, met welke grootte gaan ze uitpakken? En wat toch wel vaak wat wij ons altijd afvragen, waar jij het antwoord waarschijnlijk op wel hebt. Hebben eigenlijk die constructeurs ook nog wel die budgetten? Maken ze daar nog voor vrij? En in welke mate vinden ze een fysieke expo nog wel belangrijk? Die vraag, ik denk dat de vraag, ik pak hem even terug naar gewoon 2019, toen we nog voor corona zaten. Toen vreesden we heel erg dat online gehalte. De opkomst van de hybride, natuurlijk dat digitalisering, dat nam een vogelvlucht. Dus wat heeft dat eigenlijk voor invloed op het event landscape, om het zo maar te noemen? En doordat we eigenlijk corona nu dus hebben ervaren, hebben we kunnen ervaren dat het een fysiek event simpelweg online niet na te bootsen is. Natuurlijk, wanneer je een webinar geeft of zo, dat zou je ook online kunnen volgen, want het is vaak zenden. Maar wanneer er dus interactie benodigd is, dat is punt 1, maar ook het netwerken. Dus hier gewoon toevallig iemand tegen het live kunnen lopen die je normaal gesproken gewoon niet fysiek zou aanklikken om hem te ontmoeten. En waar net die nieuwe klant bijvoorbeeld uit voortkomt, wordt net je ROI
zeg maar, terughaalt, dat ga je gewoon niet nabootsen. Dus dat bewijst ook wel, en dat zie je nu ook wel in de exposanten terug, die daar ook echt weer enthousiast over zijn. Dat het fysiek ontmoeten, dus het fysiek organiseren van events gewoon blijft bestaan. Ja, dus het netwerkaspect rond een beurs wordt toch meer en meer belangrijk. Is dat ook een reden waarom dat jullie bijvoorbeeld ook geteamed up hebben met de mensen van VGC, met dat BOPE-event vandaag? Ik denk dat het belangrijker is dat je niet kijkt van wie je collega's zijn, concurrenten als het ware zijn, maar dat je echt kijkt van met wie kan je samenwerken. Je organiseert dit voor de industrie. En dan vind ik ook dat je allemaal dezelfde kant op moet kijken en allemaal eigenlijk het stokje om moet pakken, zeg maar, om ook de industrie te bedienen. Ja. En de VGC met Jos Stetelings, dat is een heel goed voorbeeld met de organisatie van Benelux Online Print Event, die ook zou gaan denken van oké, moet dat exclusief aan België verbonden zijn? Of kan dat ook naar Nederland komen wanneer we eigenlijk de industrie al hier samenbrengen? Omdat als het ware dan ook weer, als we dat hier toch al zo'n mooi event hebben, om die ernaast te zetten. En nu, doordat we pas om 1 Europa zijn gegaan, heeft Benelux Online Print Event als het ware voorafgaand al op kunnen starten. En dat is een perfecte combi. Ook voor de bezoeker, want die hoeft niet 2 keer af te reizen naar een event. Dus het bespaart ook weer tijd en je ontmoet eigenlijk ook weer die mensen gewoon op 1 dag allemaal. En dat is, ik denk dat we daar steeds meer naartoe zullen gaan. Dus, ook dus dat is toch wel een evolutie, een trend die je in de eventsector ziet gebeuren. Wij zagen het bijvoorbeeld in Lyon met C-Print bijvoorbeeld ook dat ze daar eigenlijk meerdere beurzen in één creëren. Dus dat kan alleen maar ten voordele zijn, denk ik, van de bezoekers. Dat ze op meerdere vlakken kunnen inspelen. Ja, dat klopt. Je ziet het ook bij andere events. Dus vooral Benelux georiënteerd nu eerder dan puur Nederland, neem ik aan, vanaf nu? Of hoe moeten we dat zien? Het is wel Benelux, maar goed, als je kijkt naar, laten we het Benen noemen. Want eigenlijk is het België en Nederland wat hier wel echt de boventoon natuurlijk vuurt. Ja. En dat zie je zowel terugkomen. Gisteren, nu hadden we natuurlijk Benelux Online Print Event vanuit VGC, maar gisteren liepen er hier ook al heel veel Belgen rond, onze zuidenburen. Het is natuurlijk ook niet zo ver van de grens. Dus als je nou kijkt van je reist vanuit Antwerpen of naar Kortrijk of je reist naar Gorinchem, in tijd scheelt het bijna niks. Sterker nog, je bent vaak eerder in Gorinchem dan dat je in Kortrijk kan zijn. Ja, zoals je zegt, ik denk dat het een hele goede combo is. Hè? Zowel voor Vlaanderen of België en Nederland in het algemeen. Wanneer mogen we de volgende editie verwachten? De volgende editie is in 2025. Dus we hebben even een periode van, en dat gaan we ook echt gebruik van maken het komende half jaar, om even te kijken van, die industrie is zo aan het ontwikkelen. Jij weet het als geen ander, Jacques. En wij moeten daarin ook mee bewegen. Natuurlijk hebben wij in 2019 een rebranding gedaan, maar is dat nog steeds allesomvattend? Ik denk het niet. Ik denk dat wij ook moeten meebewegen en ook verder moeten kijken richting natuurlijk online print, wat al een wezenlijk aspect is, maar ook digital signage, maar ook promotionele items. Ja. Dus dat zie je natuurlijk ook van. Uit België is dat ook heel groot. En een PSI die in het buitenland natuurlijk daarop inspeelt. Dus dat zijn allemaal elementen van, we willen een totaalbeeld hier creëren op het gebied van visuele communicatie. Daar gaat het om. En die gaan we in 2025 weer inzetten. Perfect. Hey Rode, ik hoor dat niet alleen de productiebedrijven uitdagingen voor de toekomst hebben, maar ook de eventsector. Dus ik wens je er heel veel succes mee. En we zien elkaar in 2025 ten laatste. Dankjewel voor je komst. Hey, bedankt. Dankjewel. Hè. Hoi. Bye.